Goedemiddag en ja, eerst en vooral mijn allerbeste wensen voor het nieuwe jaar. Het is ons gelukt. We hebben allemaal een reis in de toekomst gemaakt en we zijn in een nieuw decennium aanbeland. Toegegeven, we hebben dat gedaan aan 1 seconde per seconde. Dus dat is een redelijk zwakke vorm van tijdreizen, maar het is wel degelijk tijdreizen. Nu, wat ik vandaag wil doen, is jullie vertellen hoe je een echte teletijdmachine kan bouwen. En voor de toekomstige tijdreizigers onder jullie geef ik ook nog een paar survival tips mee. Ja? Want geloof mij, tijdreizen komt niet zonder gevaar. Wie van jullie heeft Back to the Future gezien? We zijn allemaal jong, maar jullie zijn toch een iets ouder publiek, dus ik had dat wel verwacht. Het valt mij wel op als ik lezingen geef voor jongeren, dat zelfs de meeste jongeren Back to the Future ook nog altijd bekijken. Hè. Het blijft een echte klassieker. Het is goed dat je de film hebt gezien, want ik ga Back to the Future wel vaker naar voren brengen als illustratie voor een heel aantal van de paradoxen van tijdreizen en andere punten. Hoe cool zou het zijn mochten we echt kunnen tijdreizen? Mochten we een teletijdmachine hebben, of een DeLorean zoals je hier ziet, waarmee we ons konden katapulteren naar de verre toekomst of het nog verdere verleden. Hè? De mogelijkheden met zo'n teletijdmachine zouden gewoon ontelbaar zijn. Hè? Voor mij de allerbeste film ooit is een combinatie van Jurassic Park en Back to the Future. En dus als ik zou kunnen tijdreizen, zou ik spontaan met mijn DeLorean naar het dino-tijdperk reizen om de T-Rexen en andere dino's te bewonderen. Maar je kan natuurlijk veel meer. Ik zou ook mijn schoonmoeder kunnen terugsturen naar het dino-tijdperk. Waar ze thuis hoort. We zouden Justin Bieber kunnen vermoorden nog voor hij beroemd werd als goed doel voor de mensheid. We zouden zelfs Christopher Columbus kunnen verwelkomen op de kust van Amerika met een geweldige technoparty. Surprise, wij zijn er al. Of je zou voor een weekendje naar de verre toekomst kunnen om er de laatste iPhone 314 uit te testen. Kortom, met een teletijdmachine zouden het verleden en de toekomst de ultieme vakantiebestemmingen worden. Ja, dus terwijl jouw vrienden nog steeds elk jaar naar de Costa del Sol gaan, kan jij nu champagne gaan drinken op de Titanic. Of gaan luisteren naar de première van de 9e symfonie van Beethoven. En ga zo maar verder. De vraag is natuurlijk of science fiction ooit science fact zal worden. Ja? Het probleem is het volgende. We weten allemaal dat tijdreizen het onderwerp is van wilde science fiction avonturen. Maar dat wij in werkelijkheid vast lijken te zitten in het heden. Sterker nog, ik denk dat jullie allemaal wel eens zullen zijn met mij als ik zeg dat we het gevoel hebben dat enkel het heden bestaat. Alles wat werkelijk is, grijpt nu plaats. Het verleden heeft natuurlijk ooit wel bestaan, maar bestaat niet langer. En de toekomst, ja, die zal ooit wel gaan bestaan, maar die bestaat duidelijk nog niet. Nu, dat beeld van de tijd noemt men ook wel het presentisme in de filosofie van de wetenschappen. Het idee dat enkel en alleen het heden bestaat. Ja, een heel intuïtief beeld van de tijd. Nu, merk op dat als dat beeld van de tijd correct is, ja, dan is tijdreizen uiteraard onmogelijk, want dan is er gewoon geen eindbestemming voor onze tijdreis. Je kan nog naar het verleden, nog naar de toekomst, omdat verleden en toekomst gewoonweg niet bestaan. Nu, dat was dan ook de mening van de moderne wetenschap. Tijdreizen is onmogelijk, want verleden en toekomst zijn er gewoon niet. En dat was de mening tot in 1905. En dan komt Albert Einstein op de proppen met zijn relativiteitstheorie, zijn speciale relativiteitstheorie. En daarmee zette hij de deur open voor tijdreizen. Want, zei Einstein, we moeten de tijd beschouwen als de vierde dimensie. En in die zin moeten we de tijd dus ook op een gelijke voet behandelen als de drie andere ruimtelijke dimensies. Laat ik uitleggen wat ik daarmee bedoel, zegt Einstein. Kijk, net zoals niemand twijfelt aan het bestaan van de Eiffeltoren,
Ja, ook al kunnen we die van hieruit natuurlijk niet zien, want de Eiffeltoren staat in Parijs en is dus verwijderd van ons in de ruimte. Wel, zo ook zegt Einstein, zouden we niet mogen twijfelen aan het bestaan van het verleden en de toekomst. Ook al kunnen we die van hieruit natuurlijk niet zien, omdat verleden en toekomst van ons verwijderd zijn, niet in de ruimte, maar in de tijd. Met andere woorden, Einstein zegt dat verleden, heden en toekomst even echt zijn. Ze bestaan allemaal. Ze bestaan eigenlijk als het ware naast elkaar in een soort van vierdimensionaal blokuniversum. Nu, als dat beeld van de tijd juist is, ja, dan wordt tijdreizen door dat blok natuurlijk al een stuk plausibeler. Nu, hoe bouw je dan een teletijdmachine? Wel, vergeet de flux capacitor, vergeet het plutonium. Ik ga jullie vertellen hoe je een echte teletijdmachine kan bouwen. En wat dat betreft is het toch goed om een onderscheid te maken tussen tijdreizen naar de toekomst en tijdreizen naar het verleden. En ik stel voor dat we beginnen met tijdreizen naar de toekomst. De reden daarvoor is heel eenvoudig. Tijdreizen naar de toekomst is veel gemakkelijker en leidt ook minder snel tot problemen. Ja? Goed. Nu, de sleutel tot tijdreizen naar de toekomst is niets anders dan de lichtsnelheid. Een kleine 300.000 kilometer per seconde. Ja? Dus wie graag naar de toekomst wil gaan in 2020, die kan best een fitnessabonnement nemen, want die gaat snel moeten lopen. Ja? Rond de lichtsnelheid. Je merkt, de gemakkelijkste manier om zoiets te doen bestaat er hoogstwaarschijnlijk in om een of ander ruimtetuig te bouwen en daar dan aan heel hoge snelheden door het heelal mee te gaan suizen. Stel nu even dat je dat doet, ja, en je vliegt met je DeLorean door het heelal, of Marty McFly vliegt door het heelal met zijn DeLorean. Wat gaat Marty dan merken? Doordat hij aan zo'n gigantisch hoge snelheden door het heelal suist, gaan alle klokken in zijn DeLorean, inclusief zijn eigen biologische klok, trager gaan tikken in vergelijking met de klokken die hier op aarde zijn. De tijd gaat met andere woorden trager lopen voor Marty dan de tijd hier op aarde. Nu, wat is het resultaat? Stel, Marty maakt een grote ruimtereis met zijn DeLorean. Hij vertrekt vandaag, in 2020. Wanneer hij uiteindelijk terugkomt op de planeet Aarde, is er voor hem misschien maar 1 jaar verstreken, terwijl er hier op Aarde wel 101 jaren zijn verstreken. Het gevolg is dus dat Marty, die maar 1 jaar ouder is, terechtkomt op Aarde 100 jaar in de toekomst. Ja? Al zijn vrienden zijn 100 jaar ouder, hoogstwaarschijnlijk dood, maar Marty staat wel in de toekomst. Stel dat de vrienden van Marty hier op aarde met een telescoop zouden kunnen binnenkijken in die DeLorean, dan zouden ze dat ook echt wel zien. Dan zouden ze zien dat alles in die DeLorean in slow motion verloopt. Ja? De tijd loopt gewoon trager omdat Marty zoveel sneller beweegt. Geloof het of niet, maar we zijn al naar de toekomst gegaan. En dan heb ik het over deze twee mannen hier, Joe en Richard. Dat waren twee fysici en die hebben een fantastisch experiment gedaan in, ik denk, de jaren 70. Wat je hier ziet is, ze zitten hier binnen in een Boeing 747. Dat was op dat moment nog het snelste vliegtuig ter wereld. En ze maakten ook gebruik van twee atoomklokken. Je ziet er hier zo eentje staan. Nu, een atoomklok, dat zal je wel weten, is de meest precieze klok hier op aarde. Ja? En die twee atoomklokken, die gaven exact dezelfde tijd aan. En die liepen ook perfect synchroon. Nu, een van die atoomklokken die bleef achter in Zaventem. De andere atoomklok die werd in de Boeing 747 geplaatst. En vervolgens maakte dat vliegtuig een heleboel cirkeltjes rond de aarde, zo snel als het kon, om dan vervolgens terug te komen naar Zaventem. Die twee klokken werden met elkaar vergeleken. En wat bleek? De klok in de Boeing 747 liep wel degelijk 59 nanoseconden achter op de klok in Zaventem. Joe en Richard, de atoomklok, het vliegtuig, waren dus wel degelijk 59 nanoseconden naar de toekomst gereisd. Is dat niet fantastisch? Ja? Zie je hier het bewijs? Nu, ik zie jullie toch bedenkelijk kijken. 59 nanoseconden is wel niet zoveel. Dat is waar. Maar het toont wel aan dat de theorie van Einstein klopt. Het toont aan dat tijdreizen naar de toekomst niet langer meer een theoretisch probleem is. Nee, het is een technologische uitdaging geworden.
We moeten er gewoon in slagen om vliegtuigen of ruimtetuigen te bouwen die veel, veel sneller kunnen reizen. Veel, veel, veel sneller. Ja? En hoe sneller dat we kunnen gaan, hoe grotere sprongen dat we zo zullen kunnen maken naar de toekomst. Oh ja, ik zou het bijna vergeten te zeggen. Toch nog één belangrijke opmerking. Volgens de speciale relativiteitstheorie van Einstein is tijdreizen naar de toekomst wel een enkele reis. Belangrijk om in het achterhoofd te houden. Wat bedoel ik daarmee? Wel, je staat vrij om de vierde dimensie te verkennen richting de toekomst, maar eenmaal aangekomen in de toekomst is er wel geen weg meer terug. En dat kan natuurlijk wel voor problemen zorgen. Stel je even voor, je besluit op vakantie te gaan naar het jaar 3000. Wat blijkt? De hele mensheid is slaaf gemaakt aan superintelligente robots. Ja, daar sta je dan, hè, met je enkele reisticketje. Wat kan je dan doen? Ja, een gebedje opzeggen. Of je kan natuurlijk nog verder reizen naar de toekomst. Je kan naar het jaar 4000, in de hoop dat de situatie dan wat beter is geworden. Als blijkt dat dan heel de planeet Aarde verdwenen is, ja, je voelt het dus wel. Hè? Gevaarlijk om met je DeLorean zomaar naar de toekomst te gaan. Nu, gelukkig stopte Albert Einstein niet met werken in 1905. Einstein was er zich zeer gedegen van bewust dat de speciale relativiteitstheorie een speciale theorie was. Waarom? Omdat Einstein heel bewust de zwaartekracht had weggelaten uit zijn theorie. Want hij wist dat de zwaartekracht alles veel moeilijker zou maken. Dus in een eerste stap zei hij, laten we even ervan uitgaan dat we in een universum wonen zonder zwaartekracht. Ja. En de keer dat dat lukt, de keer dat ik die theorie heb, dan probeer ik wel die zwaartekracht terug te implementeren in mijn theorie ter vorming van een algemene relativiteitstheorie. Nu, dat bleek een stuk moeilijker dan verwacht. Hij heeft daar 10 jaar op moeten zwoegen. Hij heeft de hulp moeten inroepen van zijn wiskundige vrienden enzovoort. Maar in 1915 komt Einstein op de proppen met zijn algemene relativiteitstheorie. En wat blijkt? Volgens de algemene relativiteitstheorie is tijdreizen wel een retourticket. Je kan niet alleen naar de toekomst, maar je zou zelfs naar het verleden kunnen. Nu, heel veel kan ik jullie niet vertellen over de algemene relativiteitstheorie, maar het is eigenlijk voldoende om te beseffen dat volgens de algemene relativiteitstheorie van Einstein de ruimtetijd elastisch is. Je kan die gaan krommen, je kan die vervormen, je kan er als het ware mee gaan boetseren en je kan er dus allerhande exotische vormen mee gaan bouwen. En een van die exotische vormen is het wormgat. Ja? En wormgaten, dat is de sleutel tot tijdreizen naar het verleden. Nu, voordat ik jullie dat kan vertellen, toch misschien kort iets over de wormgaten zelf. Wat is een wormgat? Een wormgat is eigenlijk niets anders dan een shortcut doorheen de ruimte-tijd. Ja, een wormgat biedt je de mogelijkheid om razendsnel van één punt in de ruimte naar een ander punt in de ruimte te reizen. Ja? Ik geef een klein voorbeeld. Wij wonen hier op aarde. De situatie is hier best wel verziekt en dus je besluit om te verhuizen. Je wilt verhuizen naar een van de planeten rond de ster Trappist 1, want dat klinkt best wel aangenaam. En dus je stapt in je ruimtetuig en je vertrekt. Probleem, Trappist 1 en de aarde zijn 39 lichtjaar van elkaar verwijderd. Wat wil dat zeggen? Ook al zou jij met je ruimtetuig aan de lichtsnelheid kunnen bewegen, dan nog zou het 39 jaar duren voordat jij aankomt bij Trappist 1. Dat is best een lange reis. Dus wat kan je nu doen? Wel, dankzij de algemene relativiteitstheorie zou je het universum dat je hier ziet kunnen krommen. Op deze manier. En dan zou je een wormgat kunnen bouwen. Nu, een wormgat ziet er dus ongeveer als volgt uit. Ja? Dat heeft 2 ingangen, ja? Die verbonden zijn met een tunnel. Ja? We spreken ook wel over de 2 monden van het wormgat en die zijn met elkaar verbonden via een keel. Ja? Nu, wat is er interessant? Je kan de lengte van die keel van dat wormgat zo kort maken als je zelf wil. Ja? Dat zou bijvoorbeeld maar 1 kilometer lang kunnen zijn. Wat moet je dan doen? Je vertrekt hier op aarde, je stapt via de ene mond het wormgat binnen, je wandelt 1 kilometer, ja, dat duurt 1 kwartiertje, en dan stap je via die andere mond terug buiten en daar sta je bij Trappist 1, op 1 kwartier tijd. Ja? Dat terwijl, herinner u, het licht via de normale route er wel 39 jaar over doet. Ja? Je bent dus in zekere zin veel sneller gegaan dan het licht,
Ook al heb je nooit sneller gewandeld dan het licht. Nu, als ik dat zeg, hoop ik dat er bij een heel aantal rode alarmbellen beginnen te rinkelen. Want wie zegt dat je sneller gaat dan het licht, die zegt eigenlijk al bijna dat je aan het tijdreizen bent. Ja? Zover zijn we nog niet, ja? maar het komt er wel aan. Maar merk dus op dat je via dat wormgat veel, veel sneller van de ene naar de andere plaats in de ruimte kan. Ja? Nog een kleine opmerking. Ik heb hier de ruimte natuurlijk voorgesteld als een tweedimensionaal vlak, terwijl het in werkelijkheid driedimensionaal is. Ja? Dus ook deze wormgaten, de monden hier van het wormgat, die ik heb voorgesteld als cirkels, zijn in werkelijkheid geen cirkels, maar sferische bollen. Dus mocht je ooit zo'n wormgat tegenkomen, dan gaat het er waarschijnlijk ongeveer als volgt uitzien. Ja? Althans in de film Interstellar. Wie heeft Interstellar gezien? Goed. Ja. Er komen straks nog een paar films aan bod. We zullen zien of jullie die allemaal hebben bekeken. Dit is de mond of de ingang van een wormgat. We noemen dat ook wel de horizon van het wormgat. Je kijkt als het ware al door die keel naar de uitgang. Wat doe je? Je vliegt gewoon die mond binnen en dan is het gewoon schuif af naar beneden. Ja? Dat is niet zo moeilijk. En dan eenmaal aangekomen aan de uitgang, ja, sta je aan je bestemmingspunt. Nu toch nog heel even opmerken dat reizen door zo'n wormgat ook niet zonder gevaar is. Ja? Wormgaten zijn bijzonder instabiel en die hebben dus de neiging om in elkaar te storten. Je ziet hier die keel, die durft wel eens toe te pitsen. En als jij op dat moment in die keel zit, dan word jij gespaghettificeerd. Ik geef het maar mee. Hè? Nu, tot nu toe hebben we gebruik gemaakt van de wormgaten om razendsnel van één punt in de ruimte naar een ander punt in de ruimte te reizen. Bijvoorbeeld van de aarde naar Trappist. Maar we zijn nog niet aan het reizen in de tijd. Hoe kan je nu zo'n wormgat ombouwen tot een echt werkende teletijdmachine? Wel, dat gaat verrassend genoeg heel eenvoudig. In drie korte stappen. De eerste stap, die doet mij altijd denken aan de eerste stap in het recept voor drakensoep. Ik weet niet of jullie dat ooit al hebben gemaakt voor een nieuwjaar, drakensoep. Maar de eerste stap in dat recept zegt, zoek een draak. Ook hier is de eerste stap, zoek een wormgat. Ja. We hebben tot nu toe nog geen wormgaten gevonden in het universum. Wetenschappers zijn het er niet over eens of er wormgaten bestaan in het universum. Je zou ze eventueel wel kunnen terugvinden op kwantumschaal, waar de ruimtetijd begint te borrelen en microscopisch kleine wormgaten opborrelen. Dan moet je die met een soort van magisch pincet er zien uit te halen en zien uit te vergroten. Dat is één optie. Een andere optie is dat je zelf een wormgat bouwt. Je voelt, dat gaat niet direct voor nu zijn, ook niet voor morgen. Maar we gaan er even vanuit dat dat toch allemaal al gelukt is. Eerste stap is een succes. We hebben een wormgat ter onze beschikking. Ja? Dan is de tweede stap de volgende. Neem een van de monden van het wormgat, bijvoorbeeld mond B, en laat die een ruimtereis maken door het heelal aan gigantisch hoge snelheden, zo dicht mogelijk bij de lichtsnelheid. Nu, ondertussen zijn jullie experten op het vlak van de relativiteitstheorie, dus jullie weten wat er gaat gebeuren. Als mond B zo snel reist, dan gaat de tijd voor mond B veel trager gaan tikken dan de tijd voor mond A, die gewoon stilstaat. Met als gevolg dat wanneer de mond B hier terugkomt van zijn ruimtereis, er voor mond B misschien maar een jaar is verstreken, terwijl er voor mond A misschien wel 101 jaar zijn verstreken. En daarmee heb je eigenlijk je teletijdmachine gebouwd. Want merk nu op, als je nu van mond B zou reizen naar mond A, dan reis je niet alleen van Trappist 1 naar de aarde, je verplaatst je niet alleen in de ruimte, maar je verplaatst je ook in de tijd van het jaar 2021 naar het jaar 2121. Ja, 100 jaar naar de toekomst. En nog straffer, als je nu van planeet Aarde vertrekt naar Trappist 1, dan reis je ook terug van 2121 naar 2021. 100 jaar terug naar het verleden. Ja? Zie hier een echt werkende teletijdmachine. Maar ik hoop dat het ondertussen duidelijk is hoe je een teletijdmachine kan bouwen in je garage.
Dat kan een project zijn voor 2020. En dat brengt mij natuurlijk tot het tweede deel van mijn lezing, dat toch ook wel belangrijk is. Kijk, wie af en toe naar een tijdreisfilm kijkt, en ik ben er zeker van dat jullie dat doen, zoals de film Back to the Future, hè, of de net niet met Oscars genomineerde Hot Tub Time Machine. Ja? Een echte aanrader, by the way. Ja? Wie heeft er Hot Tub Time Machine gezien? Ah, ja, schrijf het op jullie to-do-lijstje. Hè? Hot Tub Time Machine. Wie naar dergelijke films kijkt, ja, die weet dat wanneer je naar het verleden trekt en met het verleden begint te prutsen, de situatie nogal snel uit de hand kan lopen met de meest desastreuze scenario's als gevolg. Ja? Als je met andere woorden als jonge, enthousiaste chrononaut niet een beetje oplet in het verleden, ja, dan creëer je daar voor je het weet een of andere tijdreisparadox. En wat dan? Ik geef jullie heel even de tijd om de mop te verstaan. Ik had je nog zo gewaarschuwd voor die teletijdmachine, Karel. Kijk, het probleem is, er bestaan ontelbaar veel tijdreisparadoxen. Die ontelbare vele tijdreisparadoxen vallen wel uiteen in twee grote klassen. Je hebt de klasse van de consistentieparadoxen en de klasse van de informatieparadoxen. En ik stel voor dat ik jullie van elke klasse twee voorbeeldjes meegeef. Ja, is dat goed? Te beginnen met de consistentieparadoxen. Nu, de gekendste consistentieparadox, de grootvader, zeg maar, de tijdreisparadoxen, is de zogenaamde grootvaderparadox. Ja? Ook wel gekend als de, oeps, ik heb net onze bompa neergeknald, paradox. Ja? Hoe gaat het in zijn werk? Wel heel eenvoudig. Je springt in je DeLorean, je reist terug naar het verleden en je komt je grootvader tegen als kleine jongen. Ja? Nu, je kan op dat moment een heel aantal dingen doen. Je kan met je grootvader gaan voetballen, of je kan misschien de lokale dierentuin in Antwerpen gaan bezoeken. Maar nee, om de een of andere mysterieuze reden vind jij er niks beter op dan je shotgun boven te halen en je grootvader zonder pardon neer te knallen. Toegegeven, dat was waarschijnlijk niet jouw slimste move. Want wat gebeurt er nu? Ja, je grootvader als kleine jongen is dood. Dus die groeit niet meer op tot die knappe jonge gast die destijds met jouw grootmoeder is getrouwd. Dus die twee die krijgen ook geen kinderen meer. Dus een van jouw ouders wordt niet langer meer geboren. Dus jij wordt niet meer geboren. Dus jij verdwijnt in het niets. Maar als dat waar is, ja, hoe kon jij dan ooit naar het verleden zijn gegaan om jouw grootvader te vermoorden? Misschien heb jij jouw grootvader wel niet vermoord. Misschien heeft jouw grootvader zijn jeugd wel overleefd? Is die wel getrouwd? Heeft die wel kinderen en kleinkinderen gekregen? Misschien ben jij wel geboren. Maar als je geboren bent, ja, dan kan je natuurlijk naar het verleden om je grootvader te vermoorden. Kortom, we krijgen hier te maken met een totaal inconsistent scenario. Een echte tijdreisparadox. Nu, ik weet niet of het jullie al opgevallen is, maar de grootvaderparadox ligt ook aan de basis van de film Back to the Future. Ja? Als jullie het verhaal herinneren, Marty McFly vliegt terug naar het jaar 1955, denk ik. En hij komt daar zijn ouders tegen als jonge, puberende tieners. En het probleem is dat zijn moeder hier, Lorraine, wordt verliefd op Marty. Want die weet natuurlijk niet dat Marty haar eigen zoon is. En het probleem is dat als Lorraine niet snel verliefd wordt op George, Marty's vader, ja, dan gaan die twee nooit in bed met elkaar kruipen en dan wordt Marty nooit geboren. Een grootvaderparadox. Hier is de Marty McFly-paradox nogmaals, maar dan in stripverhaal. Jack the Time Traveler. Hi, Mom and Dad. About to have sex, are we? Ja. Goed. Dat wat betrof de consistentieparadoxen. Dat brengt mij tot de informatieparadoxen. En
Misschien wel het beste voorbeeld van een informatieparadox is de zogenaamde Einstein-paradox. Kijk, ik hoop dat jullie op het einde van deze lezing razend enthousiast zullen zijn over die relativiteitstheorie van Einstein. Ja, en met een beetje geluk trek jij morgen naar de lokale bibliotheek en tref je daar het boekje Relativity aan, The Meaning of Relativity van Albert Einstein himself. Ja? En je leest dat boekje, je bestudeert dat, je kauwt daar maandenlang op. En in jouw enorme enthousiasme spring je uiteindelijk in je DeLorean en je reist terug naar het jaar 1900 in Wenen. Ja? En je bezoekt daar een van die lokale koffiehuizen en je komt daar Albert Einstein tegen. En je stapt naar Einstein, je grootste held natuurlijk, en je zegt, Einstein, echt ongelooflijk wat dat jij allemaal hebt gedaan. Maar Einstein, ja, die beseft natuurlijk, die begrijpt helemaal niet waar je het over hebt. Dus je zegt, ja wel, je weet wel, de lichtsnelheid is een constante. En Einstein zegt, lichtsnelheid is een constante? Ja, ik zal het u uitleggen. Zet u neer, Einstein. En je begint hem de hele relativiteitstheorie in geuren en kleuren uit de doeken te dwangen. Nu, na een fantastisch leuke namiddag met Einstein, spring je terug in de DeLorean, jij gaat terug naar het heden. En Einstein, ja, die blijft heel geïnspireerd achter in dat koffiehuis in Wenen. 5 jaar later ontwikkelt hij de relativiteitstheorie en schrijft hij het boekje The Meaning of Relativity. De vraag nu is, wie heeft de relativiteitstheorie ontdekt? Jij natuurlijk niet. Ja? Jij hebt alles geleerd uit dat boekje The Meaning of Relativity. Maar Einstein eigenlijk ook niet, want die heeft alles van jou geleerd op die bewuste middag in het jaar 1900. Dus het lijkt erop alsof de hele relativiteitstheorie uit het niets is verschenen. Wel, dat is een informatieparadox. Het kan nog een heel stuk straffer. Ja, zijn jullie klaar voor misschien wel de strafste der tijdreisparadoxen? Ik keer terug naar Marty McFly, maar het wordt pittiger. We weten al dat Lorraine, de moeder van Marty, stiekem verliefd is op Marty. Ja, ze weet niet dat Marty haar zoon is. Stel je nu even voor dat Marty stiekem verliefd wordt op zijn moeder Lorraine, omdat hij zijn moeder niet herkent. Ja, die is zoveel jaren jonger. En stel je nu even voor dat die twee in bed kruipen met elkaar en dat Lorraine zwanger wordt. Wel, dan loopt Marty het risico dat hij zijn eigen vader wordt. Ik laat dat even bezinken. En ik zie de slimmeriken onder jullie zo al heel bedenkelijk kennen van, is dat biologisch überhaupt wel mogelijk? Wel ja. Ik stel voor dat we even kijken naar het DNA van Lorraine en Marty. Ja? Wat gaat er gebeuren? Wel, Lorraine en Marty, die krijgen een kind. Dus elk van de ouders geeft 50% van zijn DNA door. Stel nu even dat Lorraine hier die mooie lichtblauwe streng van haar DNA doorgeeft. En dat Marty de rode streng van zijn DNA doorgeeft. Ja? Dan ziet het DNA van hun kind er als volgt uit. Identiek aan die van Marty. Marty is dus wel degelijk zijn eigen vader geworden. Ja? Nu, hoe is dat mogelijk? Wel, van waar komt deze blauwe streng? Die blauwe streng die komt van de moeder, van Lorraine. En zij heeft die blauwe streng gekregen van een van haar ouders, die het op hun beurt van hun ouders hebben gekregen, en zo verder terug in de tijd tot Lucy. Ja? Maar die rode streng hier, ja, die komt van Marty zelf. Maar Marty is Marty hier. Met andere woorden, wat je ziet, is dat die rode streng hier een soort van tijdreis aan het maken is. Die maakt hier een soort van cirkelvormige beweging van het heden naar het verleden, terug naar het heden, terug naar het verleden enzovoort. Het lijkt er dus inderdaad op alsof 50% van het DNA van Martin uit het niets is verschenen. Je kan dat niet terugtraceren naar een of andere voorouder. Nee, het is uit het niets verschenen. Dus nogmaals, een informatieparadox. Ja? Is dat duidelijk? Ja. Ja, absoluut. Je kan jezelf perfect tegenkomen. Stel,
Stel ik reis 2 dagen terug in de tijd, dan kom ik mijzelf 2 dagen jonger tegen. Dan kan ik rustig op koffie gaan met mezelf. Als ik een echt feestje wil doen, dan doe ik dat een paar keer op tour. En dan ga ik met mijn 2 minuten jongere, 4 minuten jongere en 6 minuten jongere persoon. En dan, weet je, dan kan je een groot feest organiseren. Dat is perfect mogelijk. Toen ik dit bestudeerde, heb ik daar echt wel mijn hoofd over gebroken. En ik herinner mij een geweldige namiddag in Café Noir in Leuven met een paar vrienden. En we raakten er maar niet aan uit. Was dit nu mogelijk of niet? Dus wij maar DNA-strengen aan het tekenen. En ondertussen, ja, maar wacht. Stel nu dat je grootmoeder dan ook nog seks heeft met de vader. En die gaat dan terug met de zoon. En al die mensen in Café Noir waren aan het kijken. Waar zijn die toch allemaal over bezig? De echte moraal van dit verhaal is natuurlijk dat je altijd veilig moet vrijen. Hè? Ja. Draag dat condoom zeker als je aan het tijdreizen bent, hè, om problemen te voorkomen. Dat wat betrof de tijdreisparadoxen. Nu, dat is natuurlijk allemaal gigantisch grappig. Vooral als het jezelf niet overkomt. En zolang het maar het onderwerp blijft van die science-fiction verhalen. Maar herinner u, als tijdreizen theoretisch mogelijk is, volgens de relativiteitstheorie van Einstein, ja, dan zijn die tijdreisparadoxen dat eveneens. En dan wordt het dus wel dringend tijd dat wij ons als wetenschappers over dit probleem buigen en op zoek gaan naar oplossingen voor de tijdreisparadoxen. Nu, wat dat betreft valt het op dat er vooral gezocht wordt naar oplossingen voor de grootvaderparadox. En de reden daarvoor is eigenlijk heel eenvoudig. Kijk, informatieparadoxen, ja, die zijn natuurlijk ongelooflijk vreemd en tegenintuïtief. Je kan je eigen vader worden. Maar ze zijn wel logisch consistent. Dat in tegenstelling tot de grootvaderparadox of de consistentieparadoxen, die logisch inconsistent zijn. Ja, jouw grootvader is of dood, of levend, maar hij kan moeilijk de twee tegelijkertijd zijn. Ja? Kijk, eigenlijk gebruiken we hier lichtjes verkeerde terminologie. We moeten eigenlijk een onderscheid maken tussen een paradox en een contradictie. Een paradox is een schijnbare tegenstelling. Een contradictie is een echte tegenstelling. Ja, dus het idee is dat de informatieparadoxen, dat zijn inderdaad paradoxen. Dat zijn schijnbare tegenstellingen. Dat is vreemd, maar wel consistent. De grootvaderparadox, dat is een regelrechte contradictie. Ja? En dat is dus echt wel een probleem voor de moderne wetenschap. Wat je hier ziet, is een voorbeeld van een mooie paradox. Let even heel goed op. Ik beweeg de blokjes en ik heb plots plaats gemaakt voor een extra blokje. Heb je dat gezien? Ik zal het nog een keer tonen. Dus die hele driehoek hier is perfect gevuld. Nu verplaats ik gewoon die blokjes en door die op deze manier te verplaatsen, creëer ik gewoon een extra vakje. Ja? Wel, dat is een paradox. Ja? Ik heb hier niet gebroken met de wetten van de fysica, maar ik heb gewoon deze driehoek en deze driehoek een lichtjes andere helling gegeven en daardoor is dat mogelijk. Ja? Goed. We moeten dus op zoek naar een oplossing voor de grootvaderparadox. En ik wil dan ook besluiten met jullie 3 oplossingen voor te stellen voor de grootvaderparadox. Ja? En dan laat ik het aan jullie om jullie favoriete oplossing eruit te kiezen. Ja? Nu, welke oplossing jullie voorkeur zal genieten, zal hoogstwaarschijnlijk afhangen van het antwoord dat je biedt op de vraag: kan ik mijn grootvader nu vermoorden in het verleden? Ja? En je kan er op 3 verschillende manieren op antwoorden. Ja, je kan zeggen, ja, dat is gewoon een zinloze vraag. Of je kan zeggen, nee, natuurlijk niet. Of je kan zeggen, ja, zonder enig probleem. Ja? Nu, welk antwoord je ook biedt op deze vraag, je bevindt je in goed gezelschap. Ja? Zoals je hier kan zien. Nu, ik begin met de eerste oplossing. Die dat stelt dat dit gewoon een zinloze vraag is. En die hebben we te danken aan niemand minder dan Stephen Hawking. Ja, jullie kennen hem wel, de grote fysicus in de rolstoel die recentelijk overleden is. Wel, Stephen Hawking die zei, kijk, de grootvaderparadox is zo absurd dat dit alleen al voldoende bewijs is
voor het feit dat tijdreizen naar het verleden absoluut onmogelijk is. Nu, hij beschreef dat dan ook in een belangrijk artikel in de jaren 90 en hij noemde dat het chronologiebeschermingsprincipe. Dat stelt dat de wetten van de fysica geen teletijdmachines toelaten. Reizen naar het verleden is absoluut onmogelijk. En de vraag of je je grootvader kan vermoorden in het verleden is dus een zinloze vraag. Je geraakt gewoon niet in het verleden. Ja? Nu, als je op dit moment je vinger omhoog zet en zegt van ja, maar Steven, de relativiteitstheorie van Einstein toont toch aan dat tijdreizen mogelijk is? Dan gaat Stephen Hawking je hoogstwaarschijnlijk antwoorden, ja, dat mag wel zo zijn, maar dan moet het zijn dat er iets mis is met de relativiteitstheorie van Einstein. Ja? Je moet niet geloven dat die relativiteitstheorie het allerlaatste woord is in de moderne wetenschap. We zijn volop bezig met de relativiteitstheorie te combineren met de kwantummechanica, op zoek naar een soort van quantum gravity theorie. En die allesomvattende, veel betere theorie zal wel duidelijk maken waarom tijdreizen onmogelijk is. Ja? Nu, om de proef echt op de som te nemen, organiseerde Stephen Hawking een feestje voor tijdreizigers uit de toekomst in Cambridge, in Trinity College. Ja, je ziet hem hier staan. Maar Stephen Hawking was natuurlijk slim genoeg om de uitnodiging voor dat feestje pas de dag na het feestje op te sturen. Want zo wist hij tenminste zeker dat niemand weet kon hebben van het feestje, behalve dan de mensen uit de toekomst. En zoals je kan zien is er niemand komen opdagen en besloot Stephen Hawking dus nogmaals dat tijdreis naar het verleden onmogelijk is. Ja. Nu, niet iedereen is het met Hawking eens. Zo onder andere bijvoorbeeld de wetenschapper Igor Novikov, een Russisch wetenschapper, die stelt dat tijdreizen naar het verleden wel mogelijk is. Alleen, zegt Igor Novikov, sta je niet langer meer vrij om eender wat te doen in het verleden. Ja? En Novikov legt uit, kijk, het is eigenlijk heel eenvoudig. De geschiedenis moet gewoon perfect consistent blijven. Daarmee bedoel ik dat alles wat lokaal gebeurt ook globaal consistent moet zijn. Ja? Kijk, misschien lijkt het lokaal gezien perfect mogelijk om je grootvader neer te schieten met je shotgun, maar als dat op een globale schaal zou leiden tot een inconsistent scenario, ja, dan moet dat wel verboden zijn. Met andere woorden, inconsistente scenario's zijn ten stelligste verboden. En dus de vraag, kan ik mijn grootvader vermoorden in het verleden? Nee, dat gaat niet lukken. Je kan wel naar het verleden, maar je gaat hem niet kunnen vermoorden. Ja, kijk, het feit dat jij hier nu vandaag aanwezig bent, is eigenlijk het levende bewijs dat jouw grootvader zijn jeugd heeft overleefd. Dus als jij nu met je DeLorean morgen naar het verleden reist en je grootvader daar als klein jongen tegenkomt en hem probeert te vermoorden met je shotgun, dan gaan de wetten van de fysica wel op een dusdanige manier gaan samenzweren dat jij in je opzet faalt. Misschien ben je vergeten je shotgun te laden. Of glij je uit over een clever geplaatste bananenschil. Of poept er toch wel net een vogel recht in jouw oog op het moment dat je de trekker wou overhalen en schiet je toch wel per ongeluk John F. Kennedy neer. Ja, kijk, de details doen er niet toe. Ja. Hoe je het ook draait of keert, je krijgt je grootvader niet vermoord. Ja. Je zal altijd falen, omdat je altijd hebt gefaald. Dat is zo'n beetje het idee. Nu, in het wetenschappelijke vakjargon noemt men dat ook wel het bananenschilmechanisme. Maar merk dus wel op dat je wel degelijk naar het verleden kan. Ja? Je kan wel degelijk naar het verleden en je kan daar zelf een heel actieve rol gaan spelen. Ja? Je hebt daar net die lelijke val gemaakt over die bananenschil. Dat is allemaal mogelijk. Maar je kan het verleden niet veranderen. Ja? Je kan de geschiedenis niet herschrijven, volgens Novikov. Dat brengt mij tot de derde en laatste oplossing, die de tweede grappig genoeg volledig tegenspreekt. En die hebben we te danken aan David Deutsch, een quantum mechanicus in Oxford. En die stelt dat je jouw grootvader wel een kogel door het hoofd kan jagen.
Want, zegt David Deutsch, wat er immers gebeurt wanneer je tijd reist, is dat je niet zozeer naar je eigen persoonlijke verleden reist, maar naar het verleden reist van een parallel universum. En de grootvader die je daar tegenkomt als kleine jongen, is dus niet jouw eigen biologische grootvader, maar een parallelle grootvader. Die dan uiteraard sterft en dus geen kinderen en kleinkinderen meer zal krijgen, maar ja, who cares? Jij blijft wel bestaan, want jij komt van dat andere universum. Nu, lang niet iedereen is fan van deze oplossing. Zo merkte Smink en Wuttrich op dat, wel, wat voor reizen dit ook is, tijdreizen is het niet, want je reist niet naar je eigen verleden, maar je reist naar het verleden van een parallel universum. Nu, hoe dan ook, als op dit moment je hersenen zo stilaan beginnen te smelten, dan ben ik eigenlijk in mijn opzet geslaagd en dan hoop ik dat het ondertussen duidelijk is geworden waarom je op bol.com nog altijd geen teletijdmachine kan kopen. Ja? Ik wil dan ook heel kort besluiten met jullie gewoon nog een paar filmtips mee te geven. Studiemateriaal voor het nieuwe jaar, voor de toekomstige tijdreizigers onder jullie. Back to the Future, ja, daar hebben we het natuurlijk al over gehad. Een heel interessante opmerking als je kijkt naar tijdreisfilms, is dat 99,99% van de tijdreisfilms, die maken het zichzelf heel gemakkelijk door de derde oplossing te volgen. Die van David Deutsch, die parallele universa introduceert. Want als dat het geval is, ja, dan kan je eender het wat doen in het universum. Want je creëert gewoon continu een parallele tijdslijn. Ja? Zo ook in Back to the Future. En zo ook bijvoorbeeld in de film The Butterfly Effect. Wie heeft The Butterfly Effect gezien? Ook niet zoveel. Ja? Schrijf maar op jullie lijstje. Maar het is eigenlijk intellectueel gezien veel boeiender om te kijken naar een film die niet vasthoudt aan die derde oplossing, maar aan de tweede oplossing, die van Igor Novikov. En die zegt van, je mag wel tijdreizen, je mag daar zelf een heel aantal dingen doen, maar het moet wel consistent blijven met de volledige geschiedenis van het universum. Ja? Wel, een heel mooi voorbeeld van een dergelijke film is de film Primer. Wie heeft Primer gezien? Oké, dat vergeef ik jullie. Want Primer is best wel een gecompliceerde film. Ik heb het één keer gezien, dan een tweede maal met een blaadje papier. En dan moest ik zo die parallele tijdslijnen proberen uit te tekenen. Dat bleek het toch ook niet helemaal te zijn. Uiteindelijk kom je tot zoiets. Ja? Maar het is wel consistent. Ja? Het is volledig consistent. Nu, omdat die toch wel iets te gecompliceerd is, een allerlaatste aanrader voor een film. En dit is echt wel heel serieus. Dit is veruit de beste tijdreisfilm die ik heb gezien. En ik heb hard gewerkt, dus ik heb veel films gezien. De beste tijdreisfilm is Chrono Crimines, of Time Crimes, een Spaanse film. En het gaat over een man die eigenlijk heel toevallig in een teletijdmachine terechtkomt en naar het verleden wordt geflitst, niet veel, misschien een dag of zo, tegen zijn eigen wil in. En hij komt natuurlijk, we hebben het daarover gehad, zijn jongeren zelf tegen. En hij begint te beseffen wat er is gebeurd. En is daar helemaal niet mee opgetogen en wil eigenlijk het liefst van al terug naar zijn gewone leventje. Ja? Maar dat is natuurlijk nogal moeilijk als je plots naar het verleden bent geflitst. En dus de meest vreemde dingen gebeuren in die film. Ja? Hij valt van de ene verbazing in de andere. En jij als kijker valt eigenlijk mee van de ene verbazing in de andere. Tot op het einde van de film, wanneer je merkt dat al die puzzelstukjes in elkaar vallen en dat alles perfect consistent is. Dit is veruit mijn lievelingsoplossing voor de tijdreisparadoxen. Ik denk dat tijdreizen mogelijk kan zijn, zelfs naar het verleden, maar het zal consistent moeten gebeuren. Zo, en daarmee bedank ik jullie heel erg graag en nogmaals mijn beste wensen.